De Flyers spelen juster voor het eerst dit seizoen weer in de eigen hal. Een verslag van Roelof de Vries. Door de verbouwing in Tialf was de ijshockey's uitweekend naar Ljouwert. Maar nou koe de ploeg weer in de eigen hal spelen. Het is dan wie het Belgische Luik. In de eerste periode liep het vrij eenvoudig te gaan voor de Flyers. Hier wordt het 3-1 toch Ronald Wurm. Toch komen de Belgen 2 keer goed weer om. De eerste won 3-2. En even later ik op 4-3. Maar echt spannend wordt het nooit. Want tot deze goal van Limnel. En al in de tweede periode wordt de eindstand zelfs bepaald op 6-3. 4 competitiewedstrijden en 4 keer woen. Een prima begin van de Flyers. Is dat dan wel leuk om sinds ook het plicht te spelen waarvan je eigenlijk weet dat je een jongen van het 4 keer van winnen? Nou goed, we hebben natuurlijk jarenlang die 5, 6 teams in de competitie gehad. En nou is besloten om een grote competitie te maken. Ja, dan heb je gewoon wat mindere teams die er ook bij komen. En dus voor de variatie maakt het denk ik wel leuker voor de mensen. I don't know who the favorite is. I hear a lot of people talk about Herentals. I hear people talking about Zuidermeer. We just lost to Geleen a couple weeks ago, so they obviously have a strong team as well. So there's a bunch of good teams, and I think the beautiful part of hockey is anybody can win on any day. That's what we play. Elke wedstrijd ga je in om te winnen, denk ik. En elk seizoen ga je in om kampioen te worden. Dus dat hebben we nu ook. Ja, en die kans is groter worden nou Tilburg er net weer bij is? Nou, ik wil niet zeggen groter, maar ik vond vorig jaar dat we ook een goede kans hadden. En dat is helaas niet gelukt. Dit seizoen is Herentals ook heel erg sterk. Dus dat moeten we nog bekijken hoe dat eruit ziet. Maar ik denk dat iedereen de doelstelling wel juist is om toch voor het kampioenschap te gaan.